In het bos maken de merel, de boomklever en de houtduif zich op voor de naderende winter. Zeker ook voor de eekhoorn is het een drukke tijd. Voordat de kou inzet, moet hij een flinke vetlaag opbouwen. Net als de grote bonte specht trouwens. De meeste dieren vetten op voor de winter, maar de eekhoorn legt ook nog een voedselvoorraad aan. De nootjes worden zorgvuldig verstopt en door zijn scherpe reuk kan hij ze later weer terugvinden.